Vandaag waren in de Blokhuispoort de Work in Progress presentaties. De Work in Progress presentaties zijn op initiatief van de studenten van het Eco Acupuncture programma dat is ontstaan in Australië. De studenten hebben in het kader van Leeuwarden Culturele Hoofdstad 2018 onder andere voorlopige ontwerpen gemaakt voor een nieuwe stedenbouwkundige invulling van de Blokhuispoort en andere gebieden. Verslaggever Chris Kleton sprak met mede-organisator Janneke Stelpstra. Vandaag hebben we hier de presentaties van de groep van Chris Ryan en Michael Trotjen samen met hun 19 studenten die vanuit Melbourne hierheen zijn gekomen om visies te vormen op de stad Leeuwarden voor 2018, maar vooral voor het nalatenschap van Leeuwarden 2018. En daar hebben ze vandaag presentaties, want ze zijn hier nu 2 weken. Ze hebben een paar weken voorbereiding gehad in Melbourne. Hier zijn ze 2 weken geweest om heel veel met de partners hier samen te werken. En dat presenteren ze nu. Professor Dr. Chris Ryan en Dr. Michael Trudgeon hebben de studenten gaandeweg begeleid en leiden de presentaties in. This is a program, an international program focused on helping cities with the kind of transformation which is necessary for them to deal with climate change, both in terms of energy change and resilience from actual changes in climate and many other of the sustainability problems that come along with that. De presentaties gingen over onder andere een heus energiepark in Leeuwarden, een Energy Expo in Leeuwarden en een energieopwekkende watermolen. Er zijn wilde ideeën over hoe de stad op een duurzame manier vernieuwd kan worden. Maar wat is daar nou precies de meerwaarde voor de stad voor? De meerwaarde voor de stad is dat we een aantal mensen hebben ingevlogen die eigenlijk helemaal niks van die culturele hoofdstad bijna weten. En dat zijn juist de mensen die we zometeen juist gaan trekken. De mensen die hier langskomen. En die gaan dus nu ook kijken van joh, hoe kijk ik nou met nieuwe ogen naar die stad? En wat zou er nou heel erg tof zijn? Een frisse kijk op Leeuwarden dus. Welke delen worden dan onder de loep genomen? Ze hebben een aantal plekken in de stad gehad. Ze hebben 5 plekken uitgekozen. Dat is hier, de Blokhuispoort, waar we nu staan en waar vandaag ook de presentaties zijn. Dat is het water in de stad, want ja, we zijn natuurlijk best wel een waterstad. Dat is de energievalley, dus dat zit een beetje buiten de stad, waar heel veel wordt gedaan met energiebesparing. Dat is het land van taal, dat is achter de Oldehoven. En dan is het ook nog het City Hotel, of nou niet City Hotel, de Makers Market, en dat is het stationsgebied waar ze ook naar hebben gekeken. Komend voorjaar volgt er een expositie van de innovatieve ideeën. Meer informatie daarover komt later beschikbaar. De grote bioscoopketen Pathé heeft plannen om een vestiging in Leeuwarden te openen. Volgens een woordvoerder van Pathé is er in Leeuwarden ruimte voor 1 miljoen filmbezoekers per jaar. Maar heeft de Leeuwarden wel behoefte aan nog een bioscoop in Leeuwarden? We vroegen de mensen op straat. Oeh, goede vraag. We hebben al 2 bioscopen. Ik wacht het even af. Ik zou het eerst wel willen zien. Nou is het zo dat, ja, als hij er komt, denkt u niet dat het te veel concurrentie wordt voor de bioscopen die we al hebben? Ja, dat denk ik wel. Ik denk dat ze hebben bij de huidige bioscopen al moeite om de zalen goed te vullen. Ja, wat voegt een derde bioscoop toe? Geen idee. Ik ga zelf niet heel vaak naar de bioscoop. En op zich, de 2 bioscopen zijn wel prima, toch? Ik kijk eigenlijk altijd alles op Netflix tegenwoordig. Dus ja, het zou mij eigenlijk weinig doen. Maar het zal het leuk, denk ik. Lijkt mij toch een prima idee. Sowieso zou leuk zijn, een Pathé. Pathé is volgens mij, hoe heet dat, van die grote bioscopen wat ze in Amsterdam en zo hebben. Als Leeuwarden dat ook heeft, dat betekent alleen maar meer bekendheid. Dus ik zou het alleen maar leuk vinden als er nog een bioscoop zou komen. Waarom niet? Pathé is sowieso wel een goede bioscoop. Ik denk dat Leeuwarden daar wel profijt bij heeft. En stel de Pathé bioscoop komt er, zou je dan ook eerder daarheen gaan? Dat is denk ik wel een beetje afhankelijk van het aanbod wat ze hebben. En natuurlijk het tegenaanbod van de overige partijen. Maar wij wonen op een loopafstand van de eerste, de beste bioscoop op de stille kant Nieuwstad. De kans dat wij dat blijven bezoeken is wel heel groot. Concurrentie is alleen maar goed. Het maakt de tegenpartij alleen maar beter. Dus als er een nieuwe partij komt en dat is zoveel beter, dan gaan de bioscopen zoals Cinema en Tivoli zich ook aanpassen. Dat weet ik 100% zeker. Het Comedius College aan de Erstdorpstraat is verbouwd en dat wordt gevierd met een heropening door wethouder Jeugd en Onderwijs Thea Koster. Locatiedirecteur Henk Wesseling mocht zijn laatste dag als locatiedirecteur met goed nieuws afsluiten. Er is heel veel gebouwd, verbouwd en het is niet alleen de voorgevel, maar het is ook echt van binnen. Zijn andere ruimtes gecreëerd, ook de kozijnen zijn allemaal verbeterd. Het front hier
is ook helemaal veranderd. En we hebben gewoon meer de ruimte meer efficiënt ingericht. En het ziet er allemaal prachtig uit. En in combinatie met nieuw inventaris is het een hele mooie school geworden. Er is veel voortgang gemaakt met de verbouwing van het Comedius College, waarbij Bijbelse metaforen ook nog te sprake komen. Ja, het was echt heel erg. Ik ben een beetje ouderwets opgevoed en met de talen Canaans en dat soort dingen. Maar in de Bijbel staat het verhaal dat op een bepaald moment een groep mensen met David geloof om een gebouw heen loopt en op een ramshoorn blaast. En dan 7 keer en dan valt het gebouw in elkaar. Nou, ik heb gezegd dat lukt hier ook bijna als we dat doen. Dat is niet gebeurd gelukkig. Een verbouwde school zorgt voor veel blije leerlingen die in een gloednieuw gebouw van onderwijs kunnen genieten. Of maakt het leerlingen niet zoveel uit? Ja, dat is heel grappig. Ik had het zo net met mevrouw Thea Koster, wethouder, over. En toen zeiden we, het gaat eigenlijk om de inhoud. Hè? De manier waarop je met leerlingen omgaat, de kwaliteit van het onderwijs wat je levert. En voor leerlingen maakt het dan verder niet eens zoveel uit hoe het gebouw verder is. Als de sfeer goed is en je gaat op een goede manier met leerlingen om, dan vinden ze het al gauw prima. Kijk, dat het uiteindelijk een mooi gebouw is geworden, dat ze fantastisch kunnen zitten binnen. Want er is een hele mooie kantine gekomen, prachtig mooi meubilair. Nou, dat waarderen ze wel. Ja, en ik denk misschien ook collega's die, omdat ze prettiger werken, ook nog weer betere kwaliteit onderwijs kunnen leveren. Niet alleen de leerlingen zijn dus blij met de verbouwing, de docenten hebben ook weer behoeften. Met name van collega's die vinden het erg prettig dat we een hele mooie docentenwerkplek hebben. Dat er ook een plek is waar ze fantastisch kunnen recreëren, om het zo maar te zeggen, even in de pauzes. En ja, leerlingen vinden het ook mooi, maar daar moet je ze wel naar vragen. Ze komen niet zo bij je van, hey, meneer Wesseling, een fantastische gebouw. Nee, dat is niet. Henk Wesseling laat op zijn laatste dag een gloednieuwe, prachtige school achter. En dat is helemaal waar. En daar ben ik ontzettend trots op. En daar ben ik blij om. Het is een mooie erfenis.